Post-exertionele malaise is een hele belangrijk symptoom van patiënten met ME/CVS, maar ook long-covid. De oorzaak, de precieze bron van PEM, die weten we eigenlijk niet. We weten dat het iets te maken heeft met exertie, dus uitspanning, inspanning, een uitputting. Maar dat kan fysieke uitputting zijn, maar ook mentale of cognitieve uitputting. En dat betekent dat er verschillende bronnen zijn waarop het kan ontstaan. Bij de ene persoon is dat iets meer fysiek, de andere mensen hebben meer last van cognitieve of mentale PEM. De precieze bron weten we niet en ons onderzoek richt ons voornamelijk op de fysieke post-exertionele malaise, dus fysieke inspanning, omdat ik als inspanningsfysioloog het meest geïnteresseerd ben in de veranderingen die optreden bij inspanning, bij fysieke inspanning. De rol van spieren in het ontstaan van post-exertionele malaise of PEM is heel divers. Je kunt, zoals ik eerder zei, PEM krijgen door fysieke inspanning, maar ook mentale of cognitieve inspanning. Dat betekent dat specifiek de fysieke PEM, dus we denken dat daar spieren een belangrijke rol spelen. En dat daar ook een belangrijk probleem zit van de consequenties van PEM. De spierpijn, de extra vermoeidheid kan komen door veranderingen in de spier. Maar we weten niet zo goed of het specifiek daar begint. Want we weten ook dat uit ander onderzoek dat er cognitieve PEM kan ontstaan door heel veel nadenken, overlast aan sensorische informatie. Dus het is misschien niet zozeer de bron van de post-exertionele malaise, de PEM, maar de spieren kunnen wel een effect hebben, een downstream effect hebben, die te maken heeft met klachten. We weten uit onderzoek dat het metabolisme, de stofwisseling in de spieren, een belangrijke rol speelt bij PEM. Dat kan ons ook verklaren waarom mensen eerder vermoeid zijn en extra spierpijn ontwikkelen. Een onderdeel van die stofwisseling die fout is, kan te maken met de vermeerderde vrije radicalen die ontstaan, de oxidatieve stress. Ons onderzoek richt zich daar een klein beetje op. We denken dat dat echt een effect is van andere problemen die ontstaan in de spieren. We weten dus niet of dat specifiek de oorzaak is van de vermoeidheid. Maar we weten wel dat dat waarschijnlijk een rol speelt bij de veranderingen die ontstaan in de spieren na inspanning bij deze patiëntenpopulatie. Ons onderzoek richt zich voornamelijk op de beenspieren. Omdat beenspieren heel belangrijk zijn in het dagelijks leven. Te kunnen lopen, wandelen naar de bushalte, et cetera, et cetera. We weten ook uit onderzoek dat been- en armspieren anders zijn. Armspieren worden anders gebruikt in het dagelijks leven, bijvoorbeeld bij het tillen van tassen, van boodschappentassen. En dat betekent dat er andersoortige activiteit plaatsvindt in bovenbeenspieren als in bovenarmspieren. Het probleem echter is dat om dat goed te onderzoeken, zullen we dus ook specifiek stukjes biopt, ter grootte van een rijstkorrel wat we meestal doen, moeten nemen van mensen in bovenbeen en in de bovenarmen. En dat kost gewoon heel veel tijd en energie om dat op te zetten. En we zijn er helaas nog niet zo ver dat we ook die vragen kunnen beantwoorden. Het is een hele interessante vraag om te zien of er verschillen ontstaan. En of ook het verloop van de ziekte anders is in bovenbeenspieren als in bovenarmspieren. Maar dat weten we helaas gewoon nog niet, omdat er te weinig onderzoek naar gedaan is. Ook bij cognitieve uitputting of mentale uitputting kunnen er problemen ontstaan in het lichaam. Dat betekent dat de aansturing naar spieren minder goed kan verlopen. En dat kan betekenen dat ook dus problemen in de hersenen, voornamelijk op het neurologische gebied, een probleem kan veroorzaken op de aansturing van spieren. En dat betekent dat de aansturing van spieren minder goed gaat. En dat kan dus ook betekenen dat je minder goed kan lopen of spierpijn ontwikkelt op die manier. Ja.